Spanje neemt het grootste deel van het Iberisch schiereiland in het zuiden van Europa in beslag. De hoofdstad is Madrid en tussen haar belangrijkste steden bevinden zich Barcelona, Valencia, Sevilla en Malaga. Divers, zonnig en ruig. Dit hartstochtelijke land is gekend door haar historische legaat, flamenco. Kleurrijke populaire feesten, gastvriendelijkheid van haar inwoners en haar lange en mooie stranden. Maar het cliché terzijde gelaten biedt Spanje zoveel meer. Een uitgestrekt panorama landschappen. Dynamische steden. Groene bergen die samenvloeien met de blauwe Middellandse Zee. Middeleeuwse steden verspreid over het volledige binnenland. En talloze witte dorpjes die uitblinken in de heuvels en gebergtes van het zuiden. Het land is ook een schatkist aan wonderbare kunst en bouwwerken. U vindt er van moslimpaleizen en barokke kathedralen tot moderne en avant-garde gebouwen. Levenslust is er overal te vinden en creëert een luide sfeer in de bruisende steden. Want Spanjaarden houden van lekker eten, drinken en plezier maken. In Spanje heerst er een verschillend klimaat, maar het Middellandse zeeklimaat met gematigde temperaturen en onregelmatige neerslagen is er overheersend. Er wonen ruim 47 miljoen mensen in Spanje, waarvan 20% buitenlanders. Meer dan 50 miljoen toeristen bezoeken per jaar het land. Madrid, majestueus met haar mooie plaatsen en boulevards, is niet alleen de hoofdstad van het land, maar bezit ook verschillende van de belangrijkste musea van de wereld. Barcelona, avant-garde en cosmopolitisch, is de tweede belangrijke stad op cultureel, financieel, commercieel en toeristisch vlak. Het historische centrum bevat een van de grootste concentraties aan middeleeuwse bouwkunst van Europa. De stad verrast echter ook met enkele van de meest originele en surrealistische bouwwerken van de wereld. Andalusië is de bakermat van het flamenco, wat nog steeds vandaag te zien is in de bevolking. In dit autonoom gebied zijn de feesten kleurrijker, de zomer intenser, de mediterraanse keuken overheerlijk en de vakantieoorden de meest populaire. In de stad Granada vinden we de onovertreffelijke charme van de Alhambra en de Albaizinwijk die uitkijkt op deze magische stad. Gelegen aan de voet van de Sierra Nevada, het meest zuidelijk gelegen skioord van Europa. Al
Als er één plaats gekozen moet worden die de quintessens van Andalusië bevat, dan is dat zeker Sevilla. In de hoofdstad van Andalusië wordt het Andalusische leven in haar meest pure en intense vorm gevonden. Er bezoeken meer dan 5 miljoen toeristen per jaar het autonome gebied Valencia. Valencia, de hoofdstad met rijk historisch erfgoed, avant-garde architectuur en een agenda vol internationale evenementen, is uitgegroeid tot een toeristische bestemming van wereldbelang. Langs de Costa Blanca strekken zich enkele van de meest bezochte vakantieoorden van Europa uit. Haar geografie van weelderige schoonheid biedt ons lange stranden, indrukwekkende kliffen en afgelegen baaien met kristalhelder water. Spanje, uiteenlopend en enthousiast, is een land van contrasten waar u kunt genieten van een uitgebreid cultureel erfgoed en architectuur.